De coalitie zou er goed aan doen om zich te beijveren voor verbetering en aanpak van de verschillende noden binnen de gezondheidszorg, het onderwijs en de veiligheid in het land. Dat zegt voorzitter Marinus B. van de Nationale Assemblée tegenover de STVS in reactie op de oproep van twee VHP-toppers om minister Dinota Forswijk van Grondbeleid en Bosbeheer per direct te vervangen. En dit heeft te maken met gronduitgifte in het district Nikeri. Alhoewel B. niet formeel op de hoogte is van de eis, geeft hij aan dat er belangrijkere issues zijn die dringende aandacht behoeven. Om over andere dingen nu te praten, zou ik even parkeren om dan te praten over onze gezondheidszorg. Om te praten over de veiligheid van ons en om te praten over onderwijs. Dat zijn zaken van mij, voor mij die prioriteit genieten. Ja, dus ik roep de regering op om voor nu aandacht te geven aan deze belangrijke zaken. Iedereen mag eisen, ja. Maar uiteindelijk gaat de wijsheid bepalen hoe verder. De DNA-voorzitter is niet te spreken over de verslechterde situatie binnen de gezondheidszorg. Er is een goedgekeurde begroting voor het dienstjaar 2024 en er zijn financiële middelen vrijgemaakt voor de zorg. Toch moet hij vernemen dat de gemeenschap niet eens over basiszorg kan beschikken. Ook het onderwijs baart zorgen. B. begrijpt niet waarom het zo lang moet duren voordat de regering overgaat tot implementatie van het sociaal programma. Hij merkt wel op dat er voortvarend wordt gewerkt aan de afbouw van subsidies. Maar de hulp aan de sociaal zwakkeren laat te wensen over. Volgende week dinsdag is de eerstvolgende openbare DNA-vergadering en de voorzitter verwacht dat de leden van het college kritische vragen zullen stellen aan de regering over deze issues. Wij zullen vanuit onze verantwoordelijkheid zeker hierover praten. Van de week is stille week, we hebben geen vergadering. Maar komende dinsdag zullen we deze zaken zeker aan de orde stellen. Ik zal als voorzitter de ruimte geven aan leden om hierover te praten. Trouwens, al geruime tijd wordt er hierover gesproken, ja, gevraagd. Dus ik denk dat de tijd nu rijp is om deze actuele zaken in het parlement aan te kaarten.